Illuminate the night the way your spirit illuminates my soul. 22 jaar is er nog maar. Toch had Ingeborg Westerink uit de kniepen de arronieren al behoorlijk onder dik timmeren. Jongen, doen ze en acteren, het is er op het liefst kreun. Begelijks al bij Holland Showballet en Flashdance van Albert Verlinde. En nu mij zijn eerst studeren aan een prestigieuze musical school in Londen. Dit filmpje sturen ze in om talenten te worden. Ik heb eerst filmmateriaal opgestuurd en toen nog een simmersqualle in Den Haag. Wie ze vanuit Mount View voor een week in Den Haag. En die combinatie van die twee dingen hebben ze besloten om je aan te nemen uit de 1000 aanmeldingen die ze hier. Het begint al een jaar dat ze nog maar 2 jaar is. Ingeborg wordt rekken terug de balletmuziek van Tchaikovsky's Zwanemeer. Een jaar later maar eens op les. Daarna is dat eigenlijk alleen nog maar meer. Ben ik naar de vooropleiding gegaan in Grijns bij Lucia Martas. En daarna auditie die voor een hbo-opleiding. En ben ik aangenomen op verschillende plakken. Uiteindelijk terug te komen op de jazz musical opleiding van de Amsterdamse Hogeschool voor de Kunsten. En daar ben ik nou klaar mee eigenlijk. Ingeborg Helle duwt mij haar allereerste doenslerares herinnerings op. Ik ben ontzettend trots op haar dat ze natuurlijk van haar passie en haar droom natuurlijk toch deze stap heeft kunnen nemen. Het is heel bijzonder, want ja, het is al heel wat als je zoveel hebt bereikt, hier in Nederland al, met zoveel verschillende dingen. En dat je dan ook nog verder gaat studeren in Engeland. Ja, dat is natuurlijk een bekroning. Ingeborg maakt het komende studie hier heel het werkje, maar dat had ze er graag voor. Ik vind de combinatie van dansje, zongen en acteren vind ik gewoon prachtig. Dus het luister word ik gewoon verder de musicalkant op. Grote shows ooit won voor Joop van den Ende en Albert Verlinde. En daarin teruggroeien.